Met op karakter wist Prüfma vrijdagavond voor de tweede keer beslag te leggen op de LVK-trofee. Zaterdagochtend was het dan ook in drukte van belang in IJsselstein om Stef en Tamara Konings na een korte nacht te feliciteren. Beetje moe, maar nou, echt waanzinnig. We zien echt enorm aan het genieten, Stef. En ook bewust aan het genieten. En ja, het is fantastisch. Het is echt super erg. Het is nou de tweede keer. Is het nou bewuster dan in 2023? Ja, het is wat minder chaotisch. Je weet al wat er een beetje op je afkomt. Dat maakt echt wel uit dat je het allemaal wat bewuster mee kunt maken. Ja, dat is wel een verschil. Ja, zeker. Dat het hele dorp komt deze kant op en dat is echt heel bijzonder. Wat dachten jullie toen de strijd ging worden tussen de peelhazen en de peelreuzen? Ja, de gemeente Rooi die stond heel goed op de kaart. En voor Roel en Jules was het natuurlijk ook heel bijzonder, hè? Want die gingen winnen, maar ze wisten niet hoe of wat. Ja, het is echt super erg. We zien echt... Het was kei spannend. Het was sowieso gewoon redelijk spannend. Als je allebei nog op 31 punten stuit en dan is er maar één jury. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, maar het is niet spannender dan dat het met iemand anders zou zien. Nee. 1 puntje achter Prüfma eindigde Verlieshout en Arts op de tweede plaats. Ik sluit gezwierd, zwijgen, vloeien en een snel van maan op de weer. Wijken, trek dit door je zak van haar. Ik sluit gezwierd, zwijgen, doe wat ze niet zo maan op de weer. Wijken, vast erover, was puur geluk. En we staan hier in IJsselstein. Hadden jullie niet gehoopt dat we nu in het Venrijs zouden staan? Ja, hopen doet het natuurlijk. Natuurlijk is het fantastisch om een keer de LVK te winnen. Maar we hebben van tevoren al bij water over eens Prüfma dat dit jaar echt de gedoodverde favoriet was. En wij zaten al samen te denken van ja, als wij in de top 5 mogen acteren, dan zien we al heel erg tevreden. Top 3 zou je geweldig zien. En als we voor het tweede jaar achter elkaar tweede mogen worden, ja, dat is dat geweldig. En we gaan niet zien pas 3 jaar bezig samen. Hè? We hebben 3 keer een LVK-finale gehad. Het was ook een super spannende strijd gisteravond, hè? Ik moet zeggen, vorig jaar dacht ik, toen ging het heel snel met de uitslag. Toen dacht ik, nou, dat hadden we wel wat spannender mogen maken. Maar gisteren, in de overtreffende trap, hebben ze het spannend gemaakt. Ja, niet alleen voor ons, maar volgens mij voor iedereen die een beetje LVK-minded is. Maar goed, dat is ook wel leuk, toch? Ja. Tweede, volgend jaar opnieuw voor de eerste plek. Ja, die opmerking hebben we gisteren en ja, vanmiddag ook al een paar keer gehuurd. Maar mensen moeten niet vergeten, het begint bij het maken van een liedje. En het is niet zo dat je op commando wet aan de voorkant of je een liedje kunt maken dat in de top van een LVK met gaat doen. Dus wat we gaan doen is eerst maar eens deze vastelavond overleven, en Robbie. En dan gaan we kijken van, nou, gaan we volgend jaar een nieuw liedje maken. En als we een nieuw liedje gaan maken, doen we ons best. Maar of dat dan weer in de LVK-finale komt om te beginnen en of het dan ook hoog eindigt, ja, dat zien we dan wel weer. Meedoen is leuker dan winnen in dit geval? Ja, meedoen is zeker heel erg leuk. Dat is iets aparts. Dat is, ja, ik noem maar een beetje Champions League vastelavond artiestje spelen. En dan mogen we er wel bij zien. Dat blijft heel apart. Dat blijft heel apart en dat blijft heel erg mooi. En de top 2 hier uit de gemeente, dat is natuurlijk helemaal fantastisch. Ja, maar dat is zeker fantastisch. Eigenlijk, ja, als je gewoon van een afstandje gaat kijken en je kijkt naar die uitslag. IJsselstein 1, Venray 2. En vergeet zo niet, de hele top 5 is geproduceerd, gemaakt, geschreven door Roel Gommans en Jules Rijvers. Dus die hebben als componisten en schrijvers ook een hele dikke vinger in de pap gehad, zullen we maar zeggen. Hè? Het zijn niet allemaal liedjes van ons, het zijn wel alle 5 door ons geproduceerd. Maar 4 ervan hebben we inderdaad wel geschreven. Inderdaad. Ja. En hoe was het gisteren dan? Want het werd heel spannend, hè? Tussen 2 liedjes van jullie. Hadden jullie nog voorkeur voor 1 van de 5 überhaupt? Of maakte het allemaal niet uit? Zeker niet, zeker niet. En al zouden we het hebben, nee, absoluut niet. Nee. En het was wel mooi dat op het einde gewoon het publiek het uit mag maken. Dan is er ook geen gedoe en geen discussie meer. Gisteravond stonden jullie in de zaal. Hoe beleef je het dan als je tussen alle mensen staat? Kijk je dan ook om je heen zo van, hoe wordt er gereageerd? Ja, inderdaad. Nou, precies dat inderdaad. Dus een beetje, je zit mensen in de nacht gaan. Zelfs sta je een beetje, ik zat een beetje waas te kijken van wat zijn die mensen, hoe gaat het publiek, hoe reageert het publiek erop inderdaad. Ja, dat klopt. Nou, het leuk was, de vloer was een soort houten platen.
En we konden per nummer voelen aan de trilling van de houten platen welke nummers in de smaak vielen. En bij karakter ging dat best los. Dus dat was wel leuk. Dat was wel leuk om te merken, ja. Het geheim is dat we maar wat doen. En misschien is dat wel het geheim, ja. Ja, misschien wel. Nee, maar het is denk ik belangrijk om... we hebben geen vast kader van dit is vastelovensmuziek. Het is gewoon van maken we iets wat leuk, lekker klinkt. Ik denk dat dat het is. Dus niet van tevoren niet bepaalde spelregels op gaan leggen voor een vastelovensliedje, want dat werkt denk ik niet. En hoe werkt het dan als jullie liedjes schrijven met iemand samen? Dat is bijvoorbeeld bij Proefmar. Wie zet de voorzet? Ja, in dit geval op karakter kwamen we met een ideetje na vakantie terug. En toen zeiden we misschien is dit wat. En daarna gaan we met z'n allen het helemaal eigenlijk inkleuren, invullen. We hebben met z'n vieren geschreven en het idee had Roel op vakantie volgens mij is dat in de kop gevallen. En Roel en Jules hebben dat uitgewerkt in het refrein, wat er nou ook dus stut. Het was de eerste versie van het refrein. En daar hebben we niks meer aan gesleuteld, want we vonden het fantastisch. En toen zien wij door met gewoon inkleuren de tekst. En Stef voor heel graag een trombone solo. Dus die is erin verwerkt. Ja, dat is, dus het is we hebben het er echt samen aan gebouwd. Ja, bijvoorbeeld de trombone solo bij karakter is door Jelle Jonge ingespeeld. Dat is de trombonist van onder andere de Edwin Evers Band. En die spelen normaal bij ons alle blazers wel in. De J-horns doen dat. Nu heel veel optreden staan. Zijn er nog gaatjes vrij voor mensen om te boeken of niet? Denkt jij? Niet echt, hè? Nee, eigenlijk amper. Nee, ja. Moet net goed uitkomen, maar over het algemeen zitten we echt al ramvol, ja. Dus we doen het op karakter. We leven wat we langzaam aan het zachten. Want dan doen we alles op karakter. We gaan